Mark van der Marel, terug in de basis en jullie domineren weer. Nou ja, dat zijn jouw woorden. En bedankt voor het invullen ervan. Nee, ja, goed. Ik speelde eigenlijk net zoals vorige keer tegen Vitesse. Nu met een iets andere invulling, maar ik denk dat het vrij behoorlijk ging allemaal. Wat dacht je na een half uur? Van zullen we maar gewoon naar binnen gaan? Nou ja, ik had er eigenlijk wel plezier in. Dus het ging allemaal wel lekker. En op zo'n moment zie je hoe goed wij kunnen voetballen bij Vlaag. En dan is ook fijn en voel je goed en dan zie je het plezier. En dat is naast de winst ook een andere grote winst van vandaag. Ik had wel het idee dat jullie na die 3-0 toch een klein beetje gas terugnamen. Misschien onbewust. Maar was het dan toch van, nou ja, dit is binnen. We hoeven nu ons verder niet over de kop te lopen of zo? Of wat wordt er dan in de rust gezegd bijvoorbeeld? Nou, in de rust wordt gezegd dat je niet mag verslappen. We krijgen door dat zij ook gaan wisselen. Dus even kijken hoe zij dat gaan doen. Ja, zij ging wat hoger druk zetten. En daar hadden wij iets moeite mee om dan nog vrij te komen, alhoewel wij toch ook wel wat kantjes kregen en wij worden misschien wel iets gemakzuchtiger en dat mag ons niet gebeuren. Alleen aan het einde, als je alles op elkaar optelt, hou je 0 en scoor je 5 keer, dus een goede dag. Toen je Nick Venema aan de zijlijn zag staan om in te vallen, dacht je van nou die zal er ook nog wel een maken dan? Nou, om eerlijk te zijn dacht ik dat wel, ja. ik maak er natuurlijk vrij vaak mee en er is nog genoeg werk aan de winkel, maar dat hij een neus voor de goal heeft, dat is wel duidelijk. En het is niet voor niks dat hij vandaag weer 2 keer scoort. En dinsdag ook al 3 keer tegen Jong Ajax. Dit zijn natuurlijk wel van die dingen waar jullie een beetje dolletjes over maken, ook in de kleedkamer. Hoe was dat net na aflopen? Jullie nog wat tegen hem gezegd? Nou ja, nee, je zegt hem gedag en dat is op een hele vriendelijke manier. En dat hij toch weer waar maakt. En dat is mooi en dat is hem echt van harte gegund. En we gaan zien wat het volgende week gaat brengen. Ja, volgende week Excelsior uit. Ik durf nu bijna weer te zeggen dat ze een tegenstander die jullie kunnen hebben. Nou ja, Excelsior uit zijn nooit makkelijke wedstrijden. Dat leert mijn ervaring. Het is een klein veld en ze maken dat het moeilijk goed voor de ploeg bij Vlaag. En ze willen ook voetballen. Ja, goed, nu is het zaak om te herstellen en kijken wat we daar vrijdag weer tegenover gaan zetten. Vandaag hebben we onze job gedaan, resultaten halen en dat zal ons vrijdag weer, moeten we vrijdag weer doen. Met Mark van der Maro weer in de basis? Ik hoop het. Misschien weer zo meteen aan de trainer vragen en dan kun je daar een beroep op doen. Maar dat vraag jij hem toch ook wel eens van, hey Dickie, ging best lekker vandaag toch? Nou, misschien dat ik het erg laat vallen links of rechts deze week. Nee, ja, goed, kijk, ik probeer gewoon zoals altijd mijn job te doen en dat ging vandaag vrij behoorlijk. En wat dat gaat opleveren naar vrijdag toe, dat zien we deze week wel. Dankjewel, geniet ervan. Ja, komt goed, dankjewel. Okay, see you.